Goeiedag allemaal, mijn naam is Leroma, mijn val is Manchinje, ik is in graad 4. Mijn school is John Michel Primera School. Die boek waarvan ik ga lezen is graad Darantalboek. En die auteurs is Marilati en Sonia Goes. En die boek wat ik ga lezen is Ramba Timamba. Ramba Timamba. Ramba is een groot slang. Hij is een mamba. Ramba woont langs de rivier in Wenda. Elke dag als die mensen gaan water zien hulle die slang. Die mensen is bang voor Ramba Timamba. Hij vangt kinderen die mensen. Ons is bang voor die slang. Ramba Timamba. Ramba Timamba. Hij wil kinderen vangen. Die koning zijn mannen probeert Ramba vangen, maar niemand krijgt deze regie. Toen zei die koning, die een wat die slang vangt, kan met mijn dochter doen. Shani is groot en strijd. Hij zei, ik zal Ramba Timamba gaan weg. Ik wil bijna graag met die koning zijn dochter doen. Net voor Shani gaan, zei ze om haar rond. Shani, wat jij probeert langs en zit die rivier neer. Als de slang dit doet, hij zal slapen. Maar kom dan dood. Shani eet woord. Goed oma, ik zal het doen. Shani zit die probeert langs de rivier neer en gaan gek achter een boom weg. Nee, wacht en wacht. Ramba Timamba komt uit de rivier in. Hij ziet die pot bier. Hij drinkt daar wijn en raakt aan die slaap. Toen die slang was slaap, snee Shani Ramba Timamba zei maak op. Al die kinderen springen uit. Allemaal in play. Shani is een held. Hij kan nu met die koning zijn dochter doen. Dit groot een groot feest. Al die mensen dansen en zingen. Ramba Timamba. Hij is de slang wat al die kinderen van. Shani is gelijk. Hij is zo groot, hij maakt Ramba dood. Ons is zo blij, de kinderen sparen.